Na een lange verbouwing is het nou zover. Grand Café Waard in Kalm is iepen. Het Grand Café van Wiert Visser en Willem Ties is vestigen in het oude gemeentehuis van de Jeddere gemeente Kalmelaan. Een monumentaal pand. We hebben heel veel monumentale elementen behouden in het pand. Daar zijn we ook heel blij mee, want ik denk dat dat juist het karakter en de sfeer geeft die het nu ademt. Het zachtboordplafond hierboven bijvoorbeeld is er helemaal uit geweest en is volledig in ere hersteld. We moesten dat brandwerend maken en het is volledig opnieuw opgebouwd. Dus het ademt exact dezelfde sfeer als wat het altijd was. En hieronder zie je onder de bar een monumentaal schot. Dat is een schot wat altijd in de trouwzaal heeft gestaan, de zaal waar we nu staan. En dat schot hebben we dus in de bar verwerkt omdat we het zo'n mooi monumentaal en historisch element vonden met allemaal beelden van Kolm erop. Dat wij het heel mooi vonden om dat een prominente plek te geven in het restaurant. De reacties uit het dorp zijn positief. En meesten uit de omjouwing weten het Grand Café al goed te vinden. Ja, er zijn heel veel mensen uit het dorp die zeggen dat het een aanwinst is voor Kolm. Ik vind Kolm zelf echt een ontzettend karakteristiek, leuk dorp. Ja, dat het sinds 20 mei tot nu gewoon eigenlijk elke avond druk is geweest. Dat is natuurlijk een hele mooie verwachting als die uitkomt en een heel mooi resultaat. Dus daar zijn we wel trots op. De Stichting Huiskamer Kolm is in het leven geroepen om hier een leadersubsidie op dit plan te verstrekken. En in die subsidieaanvraag is als voorwaarde gesteld dat wij een hele mooie samenwerking met Talent starten. Daar zijn we al heel intensief mee bezig en dat gaat hartstikke goed. We zijn natuurlijk buren van elkaar, dus wat dat betreft ook heel erg belangrijk dat we gewoon een goede relatie met elkaar hebben. En daar zijn we ook heel erg blij mee. En wij gaan in de aankomende periode kijken hoe we die samenwerking kunnen intensiveren. Er zullen waarschijnlijk mensen assisteren, eventueel in de vorm van dagbesteding. En ik denk dat, mede doordat de kantoren van Talent hier nog steeds boven zitten, dat we ook gewoon heel veel aan ze hebben. En misschien dat wij wat terug kunnen doen op onze beurt. Die tos die dat kwam hier in de rug.